Wat kan ik voor u doen? Wat is het weer in Leeuwarden? Momenteel is het bewolkt in Leeuwarden met een temperatuur van 15 graden. De auto weet het en geeft ook al op het scherm aan dat er vanmiddag ook een mooi zonnetje nog weer naar voren komt. Dus het belooft vanmiddag een mooie dag te worden. We bezinnen hield iets meer apparatuur met spraaktechnologie. En die bezinning die wordt hield iets persoonlijker. We kunnen het terug met het apparaat communiceren als wie het een likweerdige partner. Het vernieuwende aan dit systeem is dat er eigenlijk meer de auto gaat luisteren naar jou in plaats van andersom. Dus het maakt eigenlijk niet uit hoe je een commando inspreekt. De auto, de Mercedes, is zo ingesteld dat hij dus naar jouw commando's gaat luisteren. Dat houdt dus in op het moment dat je de sfeerverlichting wil aanpassen naar een andere kleur, kan ik dat gewoon vragen aan hem. Hey Mercedes, Zeg het maar alstublieft. zet de sfeerverlichting op rood. Oké, ik verander de kleur. Ja, eigenlijk wordt de Mercedes een soort vriend van je. Want je gaat niet meer vaste commando's geven, wat ik al zei. Hij gaat luisteren naar jou in plaats van andersom. Dus ja, de commando's die je inspreekt maakt daarin dus niet meer uit. Hij leert mij in de zin kennen door middel van mijn patronen. Dus wat ben ik aan het doen? Daar kan hij wel adviezen op geven. Dus bijvoorbeeld als ik elke ochtend naar hetzelfde adres rijd, dan zal de auto mij ook gaan aangeven van goh, dit doe je vaker. Zou je vandaag ook naar dit adres willen toegaan? Of radiozender, ik rijd 's ochtends met Omroep Friesland rijd ik heen. En 's middags wil ik wat meer wat andere muziek en dan zet ik hem op Slam FM. En dan zal ik de auto mij vragen van goh, mag ik dit voor jou uitvoeren? Oké, wat wilt u doen? Hey Google, how's the weather today? In Leeuwarden today, it'll be cloudy with a forecast high of 58 and a low of 45. Nou, dat is een voorbeeld van hoe het werkt. Zo kun je eigenlijk een heel soort vragen erom stellen. Je kunt hem gewoon als een speaker in die huisbroeken. Dit is al op een merk? Dit is al op een merk. Het is al een paar hier in Amerika te verkrijgen. Zelfs in Duitsland en Engeland al. En Nederland zit er ook om te komen. It's currently 57 and partly cloudy. De vragen kunnen ik steeds complexer worden. En dat is wat al die bedrijven eigenlijk maar dwanden binnen om op elke vraag uiteindelijk een antwoord te jan. Of een opdracht uit te vieren die stel om zo'n apparaat juist. En dan wordt het als het ware gewoon een extra persoon in die huishouden. Daarom noemt Google het ik een assistant, een assistent. Het is niet een persoonlijke assistent die te die belibbert. Zowel in zijn speaker als op die telefoon als op de computer. En op die manier helpt hij de die terug. Hey Google, play a number of UB40. Oké Google, stop. Dan is een soort routine onjaan van dat ik een maas wekker word en ik zeg goeiemorgen in het apparaat. Dan weet hij, dat stoot het best, want hij herkent die stem. Hij pakt die agenda erbij en vertelt die uitspraken. En hij weet dat ook graag het nieuws van Omroep Friesland jaren wordt of van NOS. En dan speelt hij dat nieuws uit. En daarna zet hij nog een muziekje on die hij leuk vindt. Of hij weet dat er een podcast luisteren wordt. En dan zet hij die on. Dus op die manier kan hij inderdaad die bezinnen onderhand van die stem. En als die vrouw of die band naar beneden komen en die zeggen ik goeiemorgen in dat apparaat, dan bezinnen die met de gegevens die zij willen willen. 7, 1 en 2, dit is 1, ja. De meeste spraakbesturing doen we in het Nederlands of in het Engels. Daarmee voor de opkomst van spraaktechnologie willen ze een heel iets gruttere bedreiging willen kennen van Lietse taal, als het Friesk. Wat is het? Oh zo? Zo? Denk het. Ja. Dames en heren, hier is het dan. De skeerbaas van Belsen. Maar vooral de komiek, Sigurd Stap. Friesen, het is al vaker zijn. Oh, doch je taal in eer. Even binnen de oerverplein. En is zo vriendelijk erg zeer. Het eindement is er nou al vervallen. Het pa en ma klinkt dat flauw, is dat zin? Friesen ligt op je taal en varen. Het houdt
3. Weet ik wat? Friese Friesen let je hem taal net verder. En het pa en ma is al in opkomst. Nou, dit is uit van 50, 31. Doe je het blijkbaar al dat de mensen kunnen Hollands praten als Fries, een beetje deftiger of zo. Ik weet het niet, dat dat meer status had of zo. Maar mogelijk komt de redding uit onverwachte hoeken. Het radioarchief van Omroep Friesland. Want dat wordt volslijn digitaliseren en ontsletten. Elke keer kan Asus online ziekje naar je audiofragmenten en krijgt hij dan ik voort op de computer te jaren. De groente dat bij mij inzetten is dit. En uw doel en zorg hebben bij uw hele volk erbij. Om dat vaarnoord te krijgen hebben we Omroep Friesland, de Friese Academie, Tresor, de Radboud Universiteit in Nijmegen en taalspecialistisch bedrijf Gridline maar met elkaar een project opzetten, Fame. Wil een computer audio waarom vinden kennen, dan zie ik dat met hulp van spraaktechnologie. Maar Stiepe van de Friese Academie, het de Radboud Universiteit, de eerste Friese spraakherkenner bouwt. Het principe is eenvoudig. De computer herkent een woord en schreeuwt dat uit in een tekstbestand. Maar het eerste en grootste probleem dat de computer tjenoen rent, is dus meertaligers. Of zat taaltechnologen dat nemen code switching. Fries, sprekers van het Fries is bijna iedereen is tweetalig eigenlijk. Ze spreken Fries en Nederlands. En in dagelijkse communicatie wisselen ze tussen Fries en Nederlands. En dat is een nieuw concept voor automatische spraakherkenners. Dus tuurlijk, er zijn ook andere gebieden in de wereld dat dit gebeurt. Maar Fries is bijzonder in die manier. Dus alle commerciële automatische spraakherkenningssystemen zijn, tot zover ik weet, eentalig. Dus als je zei Engels herkenner, Nederlands herkenner of ja, Fries. We hebben nu gebouwd, het zal nu tweetalig zijn. Zodat je kan allebei ineens laten spreken. Dat is een wereldprimeur. Ja, inderdaad. Ja, het is heel leuk. Ja. Wat het heel interessant maakte, was het codeswitching aspect van het Fries. En hoe ga je daarmee om met een spraakherkenner? En we wisten dat dat echt cutting edge is in het huidige spraakherkenningsonderzoek. En dat we daarmee punten konden gaan scoren. Maar er zijn natuurlijk veel meer gebieden in de wereld waar meertaligheid zich voordoet. Waarom is het codeswitching dan zo bijzonder? Want daar gebeurt dat toch ook? Daar gebeurt dat ook. En daar worstelen ze dus met precies hetzelfde probleem. En dat maakt het interessant. Als wij daar stappen kunnen zetten, is dat interessant voor de ander om te horen. En dat geeft onze wetenschappelijke primeur of voorsprong. We doen een test waarbij we in het Fries een berucht van lezen. En dat afwisselen maar wat Nederlands. Ik heb hier een bericht dat heet: Kritische jonge boeren komen met eigen vereniging en voorstel. Een groep kritische jonge leden van Zuivelcoöperatie Friesland Campina praat tijdens in Jesterijn met voorzitter Frans Keurentjes en CEO, dat is dus de grote baas, Hein Schumacher van Friesland Campina. Dat is de grote zuivelcoöperatie in Nederland waar de meeste Friese boeren bij aangesloten zitten. Ja, ik zal het even exporteren. Ik heb hier een bericht dat heet... Dat klopt allemaal, heb ik dat wel uitgesproken. Ja, kritische jongen. En ik zei kritische, maar die heeft hij dus wel meteen in het Fries goed opgeschreven. Kritische jonge boeren. Want dat is typisch zoiets. De nagelnije spraakherkenner is bouwd om het radioarchief te ontsluiten. Maar kan mogelijk aan zijn zitbroekt worden om oorapparatuur te betjenen. Dat is zonder meer een vervolgstap die eraan kan komen waarvoor deze spraakherkenner die we nu gebouwd hebben een prima basis zal gaan bieden. Ja. Maar ook het resultaat zelf van wat we nu maken. Hè. We gaan dus al die uren spraak ontsluiten. Al die radio-uitzendingen. Dat is weer de basis voor heel veel nieuw onderzoek. Want al die woorden die er nu uit gaan komen uit die herkenner. Daar we kunnen gaan kijken van hoe is het Fries taalgebruik in feite veranderd door de jaren heen. En uw doel en werk hebben met uw hele volk te maken. Daarom is het nedig dat die liefde roemt op het hele volk een beroep doet.
Als je duidelijk maakt wat je wil, zul je grip anders zijn. Nou, je hebt dat al... Wij binnen een van de verenigingen die Fries hij beroept heel duidelijk ja. En dat is heel gay Fries, maar dat is ook heel botskruwtalig Fries. Ik denk net dat je bij de omroep dit al in de Nijsberichten nog deputaire Siske Poepjes ja zei. Ik denk net meer dat dat vak komt. in dragen en daarbij een vereniging die opkomen is uit het jong Friese leven. Dat zei dat wij Leeuwen in en Everen van het Friesland. Het is voor mij ook heel typisch een toespraak uit de jaren 20 of 30. Of in ieder geval van de toespraken die bewaard gebleven zijn. Want er is niet zo heel veel taalmateriaal bewaard gebleven uit het Nederlands, uit het Fries, maar zelfs ook niet uit het Engels en het Duits, uit die periode. En dat heeft die heel typische spreekstijl. Dat hoge stemmetje bijvoorbeeld, dat is echt kenmerkend voor die periode. Hij werkt bij de Jong Friesen, die bezochten ik om een, nou, die distanciering, zo geef mogelijk, maar ik zou eigen mogelijk Friesen. En die creëerden de nieuwe woorden, dus een woord als geerkomsten, elk keer praat nog van geerkomsten, maar in de 19e eeuw gingen ze het nog over. Als het net over vergadering, nee, als vergaderingen zijn, maar dan ging het over een vergeringen. Dat komt zo in Joodje Nieuwske teksten zien. En dat is, die Jong Friesen hebben daar geerkomsten van maken. En dat is, dat van die woorden had net oprijden, dat geerkomsten dus wel. Hoe dat bij mij inzetten is niet. En uw doel en werk hebben mij uw hele volk. De Frieske Academie heeft toen nog van de spraakherkenner al een eerste onderzoek dien. Maar opvallend resultaat. Ik wie binnen het Veenproject wie ik het corpus onder het naluisteren, het deelcorpus wat al uitschreven wie. Dat zo beroept werden voor het trainen van de spraakherkenner. En toen viel me op dat die T in woorden zoals dit, als Bienwut, de man die daar rent, of werd de kooi is, weet ik net. Die T die waard heel dit minder vaak uitsprutsen. Want die apostrof T, die bienwuden, is een relatief nieuw verschijnsel in het Fries. Dat wist ik net, maar ik ben in de literatuur doken. En ja, hij wordt eigenlijk voor het eerst neemt in een grammatica uit 1889. En pas in een grammatica van Sipma uit 48 of 49. Daarin staat het bienwud, benam dan dit en waard, alleen nog maar mijn apostrof T. En nou, ik denk, dat is fascinerend. En tijdens grote verrassing kunnen we dat uit de data naar voren halen. En dat is best wel uniek. Dat is een taalverhoring die het ondergang is. Echt in de data naar voren komt juist. Dan hebben wij een speciale armen waar al iets papier in komt. En dan hebben we nog een armen met plastic spul en dergelijke in komt. Echt dicht. En dan hebben we als laatste nog een apart plakje waar de kranten en verder alle papieren verpakkingen en dergelijke deel aan worden. Nou, hier is dus eigenlijk een vrouw die het voor keer weer zegt. En je ziet heel duidelijk dat er een delgong is. En de statistiek heb ik uitgewezen dat die recente radio-uitsturing dat er echt significant vaker die T voortlitten wordt. En dan hebben wij 3 leeftijdscategorieën. En als we naar de oudste radio-uitsturing zoeken, dus van 66 tot 82, dan zien we dat de jonge Rijn, de blauwe lijn, dat de jonge Rijn die T het vaakst uitspreekt. Wils de oude Rijn hem juist volle minder vaak uitspreekt. Dus die jonge Rijn die loeken echt die taalverhoring. Het beeld klapt om in de jaren 80, 90. En we zeggen precies het tegenovergestelde. Opnieuw loeken de jonge Rijn die taalverhoring, dat de T heel iets minder vaak uitsprutsen worden. En de jongere of de oudere leeftijdsgroepen sukkelen er wat achterom. Hoe belangrijk is dit om zoiets te weten? Nou, het is gewoon, ik vind het leuk om zoiets te weten. Het is belangrijk, dan weet je hoe een taal beweegt. Een taal is altijd dynamisch. En dus die 65-jarige die spreekt eigenlijk een wat ouderwetser Fries. Die 25-jarige van vandaag die spreekt een heel ander Fries. Maar het spraakherkenningssysteem dat je wil bouwen om
in je auto te gebruiken of om de magnetron aan te sturen. Dat moet zowel naar die 65-jarige en zelfs naar die 85 of 90-jarige Fries moet die begrijpen. En die moet die, als het kan, ook de 10-jarige of 5-jarige kunnen begrijpen. En daarom heb je ook zicht op dat spectrum nodig. Maar als ik nou stotter? Dat zouden we uit moeten proberen. Maar heel veel dingen pakt hij wel gewoon op. Het wordt steeds verfijnder, het wordt steeds beter. Wat wilt u doen? Het wordt steeds beter om dat op te pakken. Alleen ook dat zal in de toekomst steeds verder worden verfijnd. Dus ook met dialect, het plat praten. Daar zit nog verbetering in. Daar zijn de techneuten 100% zeker mee bezig. Maar of we dat in de toekomst ga ik er zeker vanuit dat we daaruit gaan komen. Alleen dat zal voor nu nog een klein stukje toekomstmuziek zijn. Oké, Google, tell me a joke. Why do gorillas have such big fingers? Because they have such big nostrils. De speaker praat nou nog alleen nog in het Engels. En de verwachting is eigenlijk dat het op korte termijn in het Nederlands is. Fries? Het initiatief moet bij de gebruikers zelf wel komen. Die moet de bedrijven daarvan verwittigen dat zij de Fries erin opnemen. Alleen nog, dat is heel makkelijk zijn natuurlijk naar zo'n bedrijf daar, maar dan moet het ook voeden worden met teksten en met antwoorden. En ja, daar moet een heel soort mensen om werken. Ze hebben een heel soort voorbeelden nodig die het uitschreeuwen binnen. En daarmee kunnen zij uiteindelijk dat apparaat aan hebben zien. Waarom naar het project Fame? Om een ziekmachine te bouwen is net alleen nog spraaktechnologie nodig, maar ook alle programma-informatie moet digitaliseren worden. In het tarief bij Omroep Friesland, daar lezen al je bonnen. En als een bon opburger wordt, dan moet er een kaart bij, dan moet er informatie bij. En dat materiaal moet vertaald worden naar een digitale omgeving. En die schakel, die ben in feite wij, want de computer moet ons werk lezen kennen. En straks dan wordt het koppelen aan het lood zelf en dan moet het digitaal of vraagbaar wezen op internet. Nou, Discover Turen, Rob Goorhuis, dit is misschien iets wat ze spelen gaan. Ja, dat denk ik al. Dus dat mag je al je wel zeggen. Bij het uitzieken van de stamboom is het makkelijk dat je dan hoe het goede archieven beschikken kennen. Ja, die benektromensen al je invoert. En ik denk dat dit ook wel een bijdrage levert voor het behoud van een stukje cultuur, oude cultuur, Friese cultuur. Alle gegevens van de spraakmachine en de programma-informatie komen te landen bij het bedrijf Gridline. Data komt binnen, is altijd wat vuil, dus moeten we schoonmaken, opschonen. Daarna gaan we het structureren. De volgende stap is dat we de data gaan verrijken. We gaan er extra dingen aan toevoegen. En we proberen het te combineren met andere data die we hebben. Wat is verrijken? Verrijken is bijvoorbeeld, er staat hier El de Vries. En dan weten wij, dit is Leni de Vries. Ofwel Leni Dijkstra, dan wel Leni Dijkstra de Vries. De ziekmachine ziet het uiteindelijk in de programma-informatie en de uitschreeuwde audio.
Als we hier gaan zoeken, dan kan je als bezoeker van de site vrij een zoekvraag intikken. Bijvoorbeeld zilver en goud. En dan zie je de resultaten. En die kan je volgens verfijnen aan de zijkant met wie de presentator was of wie de gasten zijn. Als ik Leni kies, dan kom ik bijvoorbeeld bij dit resultaat. Dus hier hebben we de tweetaligheid in zitten. Hij weet dat zilver, het Nederlandse zilver en het Friese zilver hetzelfde woord zijn. Dus hij heeft zilver gevonden. Hij brengt je direct ook naar de plek waar het uitgesproken wordt. Alle kostbaarheden van de jongens die vrouwen al van hier. Het binnen zien heel erg. Dus het was heel kort even uit het begin. En je kan ook naar de volgende voorkomen springen. En zo door het hele woordspel gaan. Alle kostbaarheden van de jongens die vrouwen al van hier. Het binnen zien heel erg. Wat ben dat voor die? Dat zijn bekers dat de maal je bier uit drinken. Hekkel van zilver. Heel zwier zilver. Alles is er wat van zilver. Wat win je daar? De boven van de Ljouke was, daar zit 21. verkeerd zo. 21. Die ook een wit al later uitzieken. Ja. Ik En ken ik zo'n mensen net te vertrouwen. nou, ik vond het heel erg mooi dat ik uitnodigd was om een rol te spelen in een van de eerste harkspelen die hij op Omroep Friesland maakte. Uw Blom en Hessel. En ik heb totaal geen ondervinding, oftewel ervaring. Ik hield on, dus eigenlijk, Hij is ik nog maar 16 hier. ja, we dienen eigenlijk maar wat. En we hebben eindeloos gerepeteerd. Ik hoorde het net, voordat ik het maar mijn eigen heren zeg. De actes in de hemel bij ons leren heer. En dat zou dan op het heertrik onder de meesten waren. En de mond ze in de hel. Viel jou iets op over die vrouw die sprak, Siebe? Net voor dadelijk. Ja, voor mij klonk ze veel moderner dan de mannelijke stemmen. Maar dat kan gewoon ook al een leeftijdsverschil zijn van de acteurs. Maar dat is dan ook weer iets dat je moet gaan uitzoeken. Is hier dat leeftijdsverschil? Want wat we vaak vaststellen is dat vrouwen iets moderner spreken dan mannen. Dat ze een beetje vooruitlopen bij taalverandering. Waarom vrouwen voorop lopen? De algemene tendens is een beetje dat als iets nieuwe varianten prestige hebben, dat vrouwen dat eerder oppikken. En dat had te maken, en de vraag is of dat vandaag de dag nog wel het geval is. We zitten hier in de jaren 60, 70 volop in de emancipatiebeweging. Spreekt der Oorsfries als was het nou dood op het podium? Nee. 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 Net dat ik weet. Ik ben me er net bewust van. Ik beziek je wel hetzelfde Fries nog te praten. Ja, ik vind wel dat als het een beetje mogelijk is, dan moeten we toch beziek je, dags beziek je, om die oude Friesken erin te houden. En zo is het net in de jaren 60 dogs en nou stiekem toch? Ja, dat wel. Ja, hartstikke lief. Soms tijden, maar ik zeg soms. En dan mag ik toch zeggen dat ik toch dags dan ik wel, denk ik, archaïs vind. Is het wel, dat ik een liedengesprektaal had die het elke niet begrijpt. Maar dat was het wel gelijk, ja, dat dags is ik net zo vol. Ik zeg dan toch. Ik zou die hele boel terug trapenplan om eerst us van kant te helpen en dan het slot van Ljouke maar te plunderen en in de bron te steken. Het Fries is een taal waarvoor niet veel digitaal talig materiaal beschikbaar is op basis waarvan je een spraakherkenner kan trainen. Dus je moet het doen met weinig materiaal. En we zagen ook wel de uitdaging dat we er zelf nog wat voor moesten gaan maken. En een eigen corpus zouden moeten maken. Zodat ook dat corpus geschikt kan worden gemaakt en beschikbaar kan worden gemaakt voor anderen. En op basis daarvan eerst de spraakherkenner maken. Dat betekent dat je dus met weinig materiaal aan de slag moet. En dat is een uitdaging om dan zo goed mogelijke herkenning te gaan behalen. Met Fries we hebben alleen maar bijvoorbeeld 11 uur data. Om Fries, akoestische kanten van Fries te leren. 11 uur data. Maar bijvoorbeeld voor Engels
mensen gebruiken meer dan 10.000 uur data. Bijvoorbeeld, we gebruiken in alledaagse, dus Google, Siri, dit soort herkenners profiteren van zo'n grote hoeveelheid Engelse data. Dus wat we doen eigenlijk is niet zo slecht met zo'n klein beetje data. Ja. Dus het Fries is uiteindelijk voor Google ook wel interessant. Als je een paar 100.000 sprekers hebt, dan wordt het toch wel boeiend voor ze. Maar dan hebben we als universiteit op dit moment nog wel vaak even de voorsprong van... we kunnen met wat kleinschalige data kunnen wij wel net even iets beter toveren vaak dan zij. Dus dat zijn de niches. Ik denk dat je kan zeggen dat hieruit blijkt dat ook deze talen interessant zijn. Hè? Dan heb je het over op universitair niveau, want je kunt zeg maar al het materiaal ontsluiten waar we het over hebben. Over cultureel erfgoed. Maar ik denk dat het Fries ook niet bang hoeft te zijn voor Google. Het is al eerder gebleken dat Google geïnteresseerd was ook voor zeg maar, de spelling en voor automatisch vertalen. Dus met Fries zit het wel goed. Als je wil dat die taal blijft bestaan, dat je als je wil in de toekomst dat je nog steeds snapt wat er in het verleden gebeurd is, moet die taal blijven leven. En er zijn allemaal middelen om daarvoor te zorgen. Als je dit hebt, dan kan je het borgen dat dit in de toekomst nog steeds beschikbaar is. En helaas zijn er ook een heleboel talen die verloren gaan, omdat dit soort middelen er niet zijn. Dus dat is voor Fries wel heel mooi dat er zoveel aandacht voor is. Nou, zonder dit project was die ontwikkeling er niet gekomen. Laat dat heel duidelijk zijn, want dan hadden we zo'n achterstand dat je de boot mist. En die spraakherkenning die is cruciaal eigenlijk ook voor de toekomst van het Fries. Als wij geen Friese spraakherkenningssystemen gaan hebben, niet op een slimme manier daar kunnen mee omgaan, dan gaan wij het Nederlands of het Engels in de Friese huiskamer gaan introduceren. Waar nu het Fries nog heel erg sterk staat. Maar we gaan steeds meer onze apparatuur via spraakcommando's gaan aansturen. Als je dat moet gaan doen in het Nederlands of in het Engels, nou, dan verliest weer het Fries een stukje domein. Dus er zit ook een maatschappelijk belang in. Hey Mercedes. Zegt u het maar. Ik heb het warm. Ik zet de temperatuur op 19 graden. So I called him and I said, good morning, Mr. Escher. I don't want to disturb you. I'm an Englishman. I just wanted to let you know what a brilliant artist I think you are. And that's all I wanted to say. But then he said, I'm not an artist. He said, I'm a mathematician.